Gigi fucking like is D. Ik is ice met tijd om D. Gigi site mijn site is D. Zes is het item mijn fight is D. Gigi item mijn site is D. Deze kijk dus, ik mijn like dus. Ik mijn zitten gaan kijk dus. Item mijn site dus. Item mijn site dus. Ja, ja, ja. Hello, in Filipino. Ja, ja, ja. Hello, in Filipino. Echt een Filipino. Het is een ijster, mag je je Filipino. Het is een kwala, een stomme Filipino. Het is een ijster, mag je je Filipino. Het is een dama, een mens, wat een sito. Het is een wat dama, een sito. Mag je je sakto. Het is een ijster, ayaw yung hato. Ik ga met een mens, wat dama, een sakto. Het is een ijster, wat tato. Het is een ijster, het is een gato. Het is een ijster, choco, pato. What is this? What is this? Ja, ja, ja. Dat gerold, ik kijk voor een boy aan. Ik zie in een minuut brein aan. Kleer kom, waarvoor ze kallen mijn brein man. Skip op zo'n brein, is zo zeker. Hij denkt is goed, ja. Ik denk lang gelijk, kan me passen, wanneer trouwens een rol. Kan het leven aan, kan ik liever jaren, kan die nog wat